Afgelopen week geen competitievoetbal, maar een bekerwedstrijd voor SV Venray. Venhorst werd thuis met 3-0 verslagen. Met het nodige vertrouwen trad het daarom aan tegen Susteren in de volgende opstelling. Frank Dekker op doel, Jordi Wismans, Stef van Dijk, Robert Willemsen en Jesse Peters achterin. Het middenveld Stijn Brinkman, Rick Egermeers en Jesse Rommen. En de voorhoede vormen Bram Wievermans, Armen Schala en Ron Kleuskens. Trainer Jurgen Den Haan van Susteren heeft de volgende 11 namen het veld ingestuurd. Jeremy Kaasens, Roy Maassen, Bas Kolen, Rick Michiels en Wessel Ronkers. Dan Tom Timmermans, Andy Tummers, Martijn Stuf en Nick Meewissen en Stan Rulenraad en wordt gecomplementeerd door aanvoerder Kevin Hofmans. Dat Venray met 5 overwinningen uit 7 wedstrijden een goede competitiestart kent, mag bekend zijn. Maar vandaag werd ook de periodetitel uitgereikt en het afstand tot nummer 1 EHC beslaagt slechts 3 punten. Een gunstige uitslag bij zowel EHC als ZSV zou voor Venray een eerste prijs kunnen betekenen dit seizoen. Het moest daarom vanmiddag wel winnen, eerst zelf thuis tegen de gasten uit Susteren. Venray kent een goede start van dit duel. Een aantal kansen is het gevolg, maar deze gaan er niet in. Venray heeft in de eerste fase het overwicht tot aan ongeveer 20 minuten. Vooral bij deze poging van Armen Schala denkt het publiek al te kunnen juichen. De aanvaller raakt de bal echter niet vol en het is geen treffer. Ook deze hoekschop oogt gevaarlijk in de 16 meter van Susteren. De bezoekers kunnen onder andere de inzet van Schala blokkeren. Ron Kleuskens is het dan die bij de zijlijn op de bal gaat staan en deze laat voor Susteren. Een diepe bal op randje van buitenspel zorgt ervoor dat Kevin Hofmans kan opstomen. Zijn krachtige uithaal gaat door de handen van doelman Dekker. En de bezoekers komen tegen de verhouding in op 0-1 na 21 minuten spelen. Het spel van Venray verandert niet veel na deze tegentreffer. Toch kan het publiek wel merken dat ze hiervan ontdaan zijn. Tot aan het rustsignaal is dit toch wel de grootste mogelijkheid om langs zij te komen. Het is Wievermans met de geplaatste bal, maar deze gaat rakelings naast. De ruststand is derhalve 0-1. De gunstige ruststanden op de andere velden zullen ongetwijfeld in de kleedkamers terecht zijn gekomen. Echter is het Susteren dat al vroeg begint met tijdrekken, wat Venray enorm frustreert. Hierdoor kan het eigenlijk niet tot veel vloeiende aanvallen komen. Een dubbele wissel moet voor nieuw elan zorgen. Een van de invallers, Danny Pelzer, is hier dicht bij een treffer. Zijn inzet gaat echter naast. Schala met de kopbal. Bal tegen de paal. Arbiter fluit echter voor een overtreding. Dit is wel voor Venray het teken om een slotoffensief te beginnen. Willemsen kan tot 2 keer toe gevaarlijk koppen. Hij is mee naar voren gestuurd, net als tegen Gelderop. Weet Venray met de aanvoerder voorin de gelijkmaker dan toch te forceren. Venray heeft haast en neemt de inworp snel.
Susteren werkt de inzet maar halfweg. Vievermans behoudt voor Venray balbezit. Hij legt terug op Brinkman. Een van zijn kwaliteiten is een goede voorzet geven. En dat blijkt wel. Zijn strakke voorzet komt op het hoofd van Robert Willemsen. En die kopt dan de welverdiende gelijkmaker binnen. Dit gebeurt alles in de voorlaatste reguliere speelminuut. Hoeveel tijd zal de arbiter erbij trekken na het vele tijdrekken van Susteren? Maar belangrijker nog, weet Venray de 2-1 op het scorebord te zetten. Broodnodig om de periodetitel te pakken. Deze vrije trap van Stijn Brinkman is echter het laatste wapenfeit. Doelman Jeremy Kaasens kan niet anders dan de bal wegboksen tot hoekschop op deze vrije trap van Stijn Brinkman. Dit is evenwel het laatste wapenfeit voor Venray, een 1-1 eindstand. Helaas blijkt achteraf dat de uitslagen op de andere velden zodanig waren dat een overwinning de periodetitel had betekend. Jordi Wismans, Venray tegen Susteren, 1-1 geëindigd. Balen of? Ja, balen. Ik denk als je de hele wedstrijd 80% denk ik de bal hebt en je bent de betere partij. En hebben wij geen kans gehad op een klein slippertje na van ons. Zonder dat je 3 punten hier verspeelt. Ja, vooral met de achterliggende gedachte dat je misschien nog de periode kon pakken, is dat heel zuur voor ons. Ja, er zat zeker meer in. De hele wedstrijd is er niks aan de hand tot we de 1-0 tegenkrijgen door een foutje. Daarna gaan we een inzakken en verder hebben ze eigenlijk niet veel kansen gehad. En wij blijven proberen. De bal valt een keer goed, maar het doelpunt veel te laat. Zodat, ja, 2-1 ging er maar niet in. Het doelpunt van Susteren viel een beetje ongelukkig. Jij was dat nog een beetje bij betrokken op de middenlijn? Ja, klopt. Ik kreeg coaching dat ik alleen stond en de buitenkant moest afhouden, naar buiten moest duwen. Ja, ik probeerde hem zoveel mogelijk naar buiten te duwen en hij gaf een schot op goal die ongelukkig binnenviel. Ja, de vorige keer zei Robert Willems hier voor de camera dat we meerdere spelsystemen konden spelen bij Venray. Waar zagen we dat als publiek vandaag in terug? Vandaag niet. We hebben hem niet omgezet. We zijn 4-3-3 blijven spelen en tot aan de laatste pompen of verzuipen. Dan speel je 4-2-4, 3 met 4 voorop, 3 achterin. Maar vandaag hebben we denk niet gewisseld, omdat het ging denk ik gewoon goed. Ik denk dat het wel meeviel. We waren constant in balbezit, betere partij. Alleen ja, wat we wel zeggen, we vergeten gewoon die bal achter die touwen te schieten. Dat is denk ik waar het vandaag aan lag.